Plant van de maand maart, of eigenlijk zijn het er twee, zijn de wilde keizerskronen, de Fritillaria eduardi en de Fritillaria radiana. Bloembollen die al in maart bloeien, wie is er niet gek op? Vrolijke voorjaarsboden zoals krokus en blauwe druif staan zo ongeveer in elke tuin om de winter uit te zwaaien. De meeste van die vroege bloeiers houden het echter laag bij de grond. Zo zijn de bloemen wat beter bestand tegen weer en wind. Zo niet deze bloeiende wilde keizerskronen, de Fritillaria radiana en de Fritillaria eduardi. De bloemen openen in maart wanneer de planten zo'n 40 tot 50 centimeter hoog zijn, maar de stengels blijven zich oprekken om in volle bloei tot wel 70 tot 80 centimeter hoogte te komen. Flink hoger dus dan de meeste andere maartse bloeiers. Ondanks het exotisch uiterlijk hoef je niet bang te zijn voor vorst. Deze Fritillaria's komen namelijk hoog uit de bergen van Tajikistan en Afghanistan, waar het flink koud wordt in de winter. De kleur van de Fritillaria radiana is subtiel, zacht geel. De eduardi is opvallender, oranje tot een steenrode kleur die al meteen opvalt van een afstandje. Beide soorten zijn familie van de welbekende keizerskronen, de Fritillaria imperialis. Die bloeien echter wat later en sommige soorten ook weinig subtiel in gele en oranje tinten met forse hoge bloemen en op nog hogere stelen. Om die reden zijn de botanische soorten, de wat natuurlijkere kleine broertjes radiana en eduardi, wat makkelijker toe te passen. De geur is bovendien afwezig, of in ieder geval minder penetrant, want de keizerskroon kan ronduit stinken. Deze wilde keizerskronen combineren overigens heel mooi met andere lagere voorjaarsbloeiers. Een leuk contrast wordt bijvoorbeeld gevormd met het blauw van de Muscari latifolium, de blauwe druif. Of het paars van de boerenkrokus, de Crocus thomasianus, bars purple, geeft ook een prachtig gezicht. Vroegbloeiende vaste planten combineren ook mooi, zoals het longkruid, de pulmonaria, en ook het Caucasisch vergeetmenietje. Voor een natuurlijke uitstraling is het ook mooi om te combineren met wintergroene siergrassen, zoals de Carex everest of de Lutzula nivea. De ervaring is dat deze botanische Fritillaria's, de wilde keizerskronen, elk jaar goed terugkomen als je ze na de bloei rustig laat afsterven. Dat is sowieso de moeite waard, want na de bloei verschijnen interessante zaaddozen die in tegenstelling tot de hangende bloemklokken vier rechtop staan.